Wist je dat een taart hier in het Noord-Hollandse Hoorn ooit de geschiedenis van ons strafrecht veranderde? Nee? Nou, dan weet je het nu. Ik zal het je uitleggen. Het was natuurlijk niet zomaar een taart, maar eentje met flink wat toegevoegd gif. En het was ook geen ongelukje. Deze taart werd expres verstuurd uit een soort wraak. Alleen liep het compleet anders dan gepland. En precies dat anders dan gepland leidde tot een beroemde uitspraak van de Hoge Raad. Een uitspraak die vandaag de dag nog steeds invloed heeft op hoe rechters naar opzet en schuld kijken. Dit is het verhaal van het Hoorns taartarrest. Het verhaal begint hier, in deze straat. Het is 28 september 1910. Er werd een taart bezorgd bij het huis van Willem Marcus, een archivaris bij de gemeente Hoorn. Mooie doos, een mooi kaartje erbij. Al met al best een mooi cadeau. Nou, wat doe je met een taart? Precies, opeten. Hij wordt uitgepakt en aangesneden. Marcus zelf slaat voor nu even over. Hij hoeft niet. Maar zijn vrouw, Maria Musman, lust wel een stukje. En ook het dienstmeisje krijgt een punt. Nou, je voelt het misschien al aankomen. Kort daarna worden ze allebei doodziek. Maria overlijdt. Het dienstmeisje overleeft het. Nog maar net. Maar wie heeft die taart gestuurd en waarom? Nou, dat kan ik je meteen vertellen. De taart werd verstuurd door Johannes Beek, een voormalig gemeentebode van Hoorn. Hij had namelijk nog een appeltje te schillen met Marcus. Willem Marcus en Johannes Beek waren sinds 1901 gemeentebode en marktmeester bij de gemeente Hoorn. Als marktmeesters moesten zij zorgen voor de inning van marktgelden op jaarmarkten, waaronder de kermis- en weekmarkten. Nou, tijdens een ziekteperiode van Marcus zag Beek een mooie kans en stal een leuk bedrag uit een kastje met geld dat in de bodekamer stond. Toen Marcus weer beter was en aan het werk ging, viel hem op dat er blijkbaar minder geld was geïnd dan in andere jaren. Er zat namelijk minder geld in dat kastje. Hij sprak Beek hierop aan, maar die beweerde simpelweg minder te hebben ontvangen van de marktlieden. Maar Marcus vertrouwde het niet helemaal. Marcus deed wat navraag her en der en confronteerde Beek opnieuw met succes. Beek bekende dat hij geld uit het kastje had genomen en betaalde het geld natuurlijk terug. Hij was in de veronderstelling dat Marcus het niet door zou vertellen aan zijn leidinggevende, omdat hij het natuurlijk netjes terugbetaalde. Maar Marcus gaf het toch door aan de burgemeester en wethouders. Als gevolg hiervan werd Beek ontslagen als bode en marktmeester van de gemeente Hoorn. Nou, het ontslag en het verlies van een groot deel van zijn inkomen wakkerde flink wat haatgevoelens richting Willem Marcus aan. Beek was woedend. En in plaats van het gewoon los te laten, zijn schuld in te zien en op zoek naar een nieuwe en misschien wel betere baan, bedacht Beek een plan. Hij zou Marcus gaan vermoorden. Dit plan kreeg Beek in augustus 1910 na het lezen van een boek waarin iemand vergiftigd werd. Beek hoopte met zijn moord te bereiken dat hij, na Marcus zijn dood, als vervanger weer in aanmerking zou komen voor een van die vrijgekomen functies. Ja, soms maakt iemands hoofd bijzondere kronkels, zullen we maar zeggen. Nou, Beek bestelde een mooie taart bij een Haarlemse banketbakker. Hij gaf de expliciete instructie dat de taart open moest kunnen, omdat hij er nog wat tussen moest doen. Nou, hij injecteerde de taart met een gif, waarschijnlijk een flinke dosis rattengif dat hij via een zwager kon krijgen. Vervolgens ging hij naar Amsterdam, leverde de taart af bij Van Gent en Loos en gaf een valse naam en adres op als afzender. De taart werd op 29 september, kort na het middaguur, bezorgd. Er zat een briefje bij, waarin de afzender zich bekend maakte als een kermisreiziger. Nou, Marcus zelf besloot dus niet van de taart te eten. Bij zijn vorige verjaardag had hij er ook een gekregen, maar hij was daar toen zo ziek van geworden. Nou, tegen het einde van de middag aten zijn vrouw Maria Musman en het dienstmeisje dus wel een stuk taart. De tragische afloop is bekend. Zijn vrouw, Maria Musman, werd het uiteindelijke slachtoffer.
De politie kwam vrij snel op het spoor van de dader, doordat een inwoner van Hoorn de politie informeerde over de wraakgevoelens van Beek. De zaak belandde natuurlijk al snel bij de rechter. Nou, in eerste instantie werd Beek veroordeeld voor doodslag. De uitleg is simpel. Hij wilde Marcus doden en niet Maria. Dus van het opzettelijk doden van iemand, moord dus, was geen sprake. Maar in hoger beroep draaide het Hof de zaak om. Volgens hen kon Beek weten dat ook iemand anders de taart kon eten. Hij accepteerde dat risico en dat maakt het, juridisch gezien, toch moord. De zaak ging uiteindelijk door naar de Hoge Raad, het hoogste rechtsorgaan van Nederland. Op 19 juni 1911 viel het definitieve oordeel. Johannes Beek was schuldig aan moord. Niet omdat hij Maria wilde doden, maar omdat hij bewust het risico nam dat een ander dan Marcus slachtoffer kon worden. Hij handelde met voorwaardelijke opzet. En die uitspraak veranderde alles. Sindsdien is het Hoornse taartarrest verplichte kost voor iedere rechtenstudent in Nederland. Het arrest legt namelijk goed uit wat voorwaardelijke opzet betekent. Als je weet dat je daad een bepaald gevolg kan hebben en je doet het toch, dan ben jij verantwoordelijk. Ook al was het niet jouw bedoeling. Bijvoorbeeld iemand die een huis in brand steekt terwijl hij weet dat er mensen binnen kunnen zijn. Of iemand die expres gif stopt in voedsel zonder precies te weten wie het zal gaan eten, zoals de Hoornse taart. Als je het risico accepteert, dan geldt dat juridisch gezien als opzet. En daarmee dus ook als moord, als het misgaat. Volgens de Hoge Raad ben je dus volledig verantwoordelijk als je iets met opzet doet en alle bijkomende risico's ook had kunnen weten. Dat is de kern van voorwaardelijke opzet. Nou, dat principe bepaalt nog steeds hoe wij omgaan met zaken als vergismoorden en onbedoelde slachtoffers. Dankzij Johannes Beek en zijn taart. Nou, mocht je nou over nog meer opvallende rechtszaken willen lezen, dan is er een prachtig kinderboek verschenen over ons Nederlands rechtssysteem. Het heet De Zweetvoetenman. Ik zal een linkje in de beschrijving zetten. Niet gesponsord trouwens, de schrijvers weten niet dat ik hun boek promoot, maar ik kwam via hun boek achter het Hoorns taartarrest, dus een bedankje is wel op zijn plek. Ik kon hier in het prachtige Hoorn komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende. Hopen dat ik het overleef.